Bijna iedereen kent de papieren tv-gids nog wel. Tegenwoordig maakt men gebruik van de Electronic Program Guide, EPG. Live, replay tv en opnames zijn allemaal gekoppeld aan metadata. Dit omvat bijvoorbeeld tekst, afbeeldingen en leeftijdscategorieën. Als een seizoen of aflevering bijvoorbeeld incorrect is, kan dit resulteren in mislukte opnames, het ontbreken van afleveringsnummers of onjuiste sortering van programma's. De broadcasters leveren metadata aan volgens de TVA-standaard. Gracenote controleert en vult programma-informatie aan en stuurt dit via een XML-bestand naar onze backend systemen. Deze data dient accuraat en volledig te zijn, zodat de opnames succesvol worden gepland en opgenomen. EPG is een dynamisch proces met vele veranderingen, zoals last-minute programmawijzigingen. Om klantimpact zoveel mogelijk te reduceren is het van belang om het probleem bij de wortel aan te pakken. De broadcasters dienen de informatie zorgvuldig en op tijd aan te leveren. Gracenote verrijkt de data, controleert en stuurt het door naar Ziggo. Met het opzetten van proactieve service monitoring proberen we fouten tijdig op te sporen, patronen te herkennen en hierop in te spelen. Aan de hand van klantvoorbeelden kunnen we het klantsentiment polsen en hierop inspelen. In samenwerking met Gracenote en Liberty Global zorgen we ervoor dat we de klantimpact reduceren tot een minimum.